Goedemiddag allemaal. Nou, we gaan vandaag weer verder met de kaart. Ik ga eerst even wat afblokken. Doe ik even met een druppeltje lijm. Zo. Even goed. En dan doe ik het hierop. Kan dit in ieder geval even drogen. Die kan drogen. Nou, we gaan nu eventjes tekst even uitknippen. Dat moeten we ook nog even doen. Heb ik even net overgeschreven. Omdat ik niet geen stempel van heb. Dus ik heb het even met de zwarte wat pen gedaan. Zo. Zo. Die leggen we even daar neer. Dan gaan we deze even afplakken. Kijk, dit heb ik dus, ben ik dinsdag mee begonnen. En nou al klaar. Gisteren afgemaakt. En dan gaan we daar een leuke kaart mee maken. Een Halloween kaartje. Zo. Deze is klaar. Deze even opzij leggen. Pakken we die brea tape. Dat doen we voor deze. Even kijken wat de goede kant is. Hier moet ik tapen. Deze kant. Ja, dat was even moeilijk te zien bij deze. Normaal kan je dat heel makkelijk zien, maar nou niet. Nou. Zo. Ga ik deze lospeuteren met mijn messie. Want met mijn vingers lukt het niet. Oh, eerst even wat wegknippen. Ik zie iets. Ja. Oh, nou gaat hij weer fout. Dat is niet wat ik bedoel. Nou wel. Zo. Zo. Gaan we deze even lijmen. Ja, ook dit kan gelijmd worden. Die smalle strookjes tape kan je gewoon lijmen. Zo, die plakken we op dit kaartje. Even goed aanduwen. Vooral hier. Want
daar is er natuurlijk krapjes aan. Nou, dat kan lekker drogen allemaal. Even mijn dopje erop. We gaan weer een dinges maken. Even kijken waar ik hem heb. Zwart. Zwart inkt. Ik moet wel ergens hebben, want ik heb hem gebruikt. Waar is nou opeens mijn zwarte inkt gebleven? Jongens, kom op. Het ligt gewoon voor mijn neus. Kijk, we gaan deze gebruiken. Hier is mijn ding. Ga lekker grote stukken ermee, kan je doen. Straks even de mal goed schoonmaken met water. Ja, ik heb geen spinnetjes nog. Die zijn onderweg. Zo. Een kapje weer dicht. Nu gaan we voorzichtig eraf halen. Tape eraf halen. Kijk, mijn spinnenweb. Ik vind hem geweldig. Ik moet hem alleen nog even schoonmaken. Even kijken hoe ik hem wil. Nee, hij gaat zo. Deze komt hier. Zo. En die komt dan hier. En dan laat ik hem zo. Dan ga ik hem eerst even tapen. Die kan weer terug. Die opzij. Zo. Nou, deze kan weer opgehangen worden. We gaan even de kaart vouwen. Die heb ik hier. Even kijken als ik dat dingetje weer heb. Even mijn bakje pakken. Een heel pennetje. Even met een heel mesje. Goed. Heen en weer gaan. Zo. Kijk als die past. Ja, die past. Nou, dan gaan we die even legen. Ja. Ik vind ze ook wel makkelijker afgaan. Deze tape is ook wel lekker om mee te werken. Eerlijk gezegd. Ook de lijm weer. Even lijm op de kaart plakken. Op de tape die je net beschermlaag ervan af hebt gehaald. Zo.
Dit wordt ook weer een leuke Halloween kaart. Zo. Die gaat lekker schuin. Vind ik leuk. Zo. Dan pakken we eventjes de... Zit die hierin? Kijk als die hierin zit. Nee, hier zit die niet in. Dan ligt hij hier. Moet ik een nieuwe pakken. Want ik denk dat hij op is. Maar ik ben al bezig met de nieuwe. Eén. Twee. En ik moet een stukje afknippen. Zo, die is tot tweeën. Nou, dan gaan we weer met het mesje de beschermlaag eraf halen. Kan je niet met je handen doen. Daar heb je echt het mesje voor nodig. Vooral als je die stukken door midden hebt geknipt. Oh, hij is eraf, maar dat is niet erg als hij maar daar zit. Die zit vast. Pakken we deze. Nee, ik heb geen muizen of iets dergelijks. Vleermuisjes heb ik niet. Dus ik moet even kijken wat ik erop doe. Nou, ik heb al een bezemsteel. Nou, kijk eens. Zo is mijn kaart geworden. Ik laat hem zo. Want ik vind dit wel erg leuk zo. Die spinnenwebben die ik gedaan heb met het malletje. Nou, spinnetjes heb ik nog niet. Die komen er wel aan. Ik zal hier nog een foto van maken. En dan komt hij morgen online. Even de boel opruimen hier. Zo. Morgen komt het online. Want dan... ga ik hem plaatsen. Nou, even al deze dingetjes weer weghalen. Zo, nou. Deze Halloween kaart is dus ook te koop. Voor 2 euro. Ik neem ze allemaal mee naar de rommelmarkt. 13 oktober. En dan kun je ze daar kopen. En dan ben je nog ruim tijd voor Halloween. Dat is pas de 31ste. Nou, bedankt voor het kijken. En tot morgen.